Soms pakt iets heel anders uit dan je had gepland of bedacht. Een studie is ineens heel zwaar. Die extra taak in de kerk kost toch wel heel veel tijd. Ik heb zelf ook de neiging de impact van dingen te onderschatten. Een dagje extra werken? Geen probleem. Een studie naast mijn baan? Leuk! Nou, achteraf baal ik wel eens van mijn enthousiaste toezeggingen. Want dan ben ik uitgeput en neem ik me voor dit nooit meer te doen. Alleen zo werkt het niet altijd. Soms zijn de lastige consequenties onderdeel van een keus en kun je die niet zomaar wegvagen. Malik, voor wie we vandaag bidden, worstelt hiermee. Hij zat 3 weken in de gevangenis omdat hij evangeliseerde. En dankzij de coronacrisis werd hij vervroegd vrijgelaten, maar hij is best bang. De ervaring van 3 weken gevangenis was verre van fijn. Wat moet hij nu doen? Hij kent de gevolgen van zijn keus, maar is hij bereid nog een keer de gevangenis in te gaan omdat hij over Jezus vertelt? Heere God, zegen Malik met wijsheid en inzicht om op U te vertrouwen en goede keuzes te maken.